Dichter. Herfst. Hoor. Geknetter. Hoor je dat zwaar geratel? Het nadert in onze kleren, in onze haren. Luizen van geluid. Wat is dit, melaats geprevel? Kind, het zijn de dichters buiten die klappertanden. Hoe dichter de dichters bij hun sterven geraken, des te grimmiger kermen zij naar de sterren. In de ochtendmist, waarin hun beelden smelten, bevriezen de dichters in een herkenbaar Colbert. Hoor hoe koortsig zij hun naderend vergaan verklaren, want hun laatste gereutel moet doorzichtig zijn, moet hun weduwen van lezers doen snikken. O, klagen zij, ons ego was te duister, dat vroeg de tijd, polyinterpretabel als wij. En kijk, de dichters kruipen uit de windsels van hun ziel, de mond vol kroket en gebed om genade voor hun prostaat, voor hun plagiaat. Ei, op sterven na ontdekken de dichters plots de bedarende mirakels van goden, aforismen, aspirines, tederheden. Voor het eerst kan hun lief iets van haar lief met haar lippen lezen. En voordat de dichters, die loze winterappels, die door de plukkers als ondermaats versmaad worden, eindelijk ook vallen in november, willen zij voor eeuwig voor de buren verstaanbaar vallen, in melkboerentaal, als ooft natuurlijk beurs. En de dichters blijven bitter luisteren naar het gefrommel van de krant die hun naam verkeerd blijft spellen. En ze vullen hun kruiswoordraadsels in, vol anekdotes en angst en struikelende liefdes. Maar te laat, te doof worden de dichters gewaar dat wat duister en bot was in hun verzen niet lichter wordt door sleet, door de duur, maar dat het blijft bederven. Ondoordringbaar blijven hun huis, hun woord, de evenaar, het azuur. Hun stuurse donkerte blijft gemeen als geld en als de dood zo vluchtig. Maar apropos, jijzelf, ja, jij, vereerde jij ook niet de splitsing, de gisting eerder dan het monument? Zocht jij ook niet in elk motet een epitaaf? Wrong jij niet een embleem uit elk letsel? Vond jij je geblutste ik niet in elk bord zwezerik? Jawel, nog overeind droom ik van het letterlijke. Zeker, tot het einde toe die muizenissen, rozen, paradijzen, voze gelijkenissen met tot op dit papier, deze lijken van letters. Adieu, schrijvende dichters, een leven lang. En vergrijzend als lavendel in november, blijven zij gangreen en grap en raadsel. Erbarmelijk bedelend om mededogen. Zoals ik. Voor de sleet op mijn oren en ogen die jou beminden. Beminnen.